Hoewel Gil dan geen concertmeester meer is, zult u hem nog horen grote soli spelen in 2 orkestwerken waar de concertmeester een fantastische rol heeft. Gil Sharon, al meer dan 40 jaar concertmeester van het Limburgs Symfonieorkest. Hij is een boegbeeld, hij is het anker van het orkest en dat al meer dan 40 jaar lang. Gil Sharon speelt solistische stukken in werken van Richard Strauss, der Burger als Edelman, en de Scheherazade, de prachtige Scheherazade van Rimsky-Korsakov. Daar kunt u hem nog 1 keer als concertmeester beluisteren en van hem genieten. En niet onbelangrijk, we hebben een mooie cd gemaakt van dat stuk van Strauss en die gaan we u als bezoeker en genieter meegeven na afloop van het concert. Kom dus en geniet en Gil, bedankt voor die mooie muziek.